Nou, in dit filmpje laat ik je even zien hoe je met GeoGebra deze figuur kunt namaken. Wat ga ik doen? Ik ga in GeoGebra zometeen punt A en punt C ga ik invoeren. Vervolgens ga ik een vector maken en dat wordt de vector van A naar C. Dan ga ik een nieuwe vector maken, dus ik ga AC ga ik maken. Daarna ga ik een nieuwe vector maken en die vector die gaat AM heten. Want M ligt precies op het snijpunt van de diagonale. En in een vierkant snijden de diagonale elkaar loodrecht midden door. Dus al die diagonalen zijn even groot. Dus ik ga vector AM maken. En de vector AM is de helft van de vector AC. Nou, daarna ga ik een AM maken die rechtsom draait. En een vector AM die linksom draait. Waarom? Omdat ik dan vanuit M de vector AM rechtsom kan nemen. Dan kom ik in punt B terecht. En ik neem dan de vector AM linksom. En dan kom ik in punt D terecht. En dan maak ik zo het hele figuurtje af. Nou, gaan we nou naar GeoGebra. Begin ik met het invoeren van punt A. Punt A is 2, min 2. Ik sluiten. En punt C is 6,8. Ik ga gelijk de vector AC maken. AC is de vector van A naar C. En ik zet die vector uit. En ik krimp mijn scherm een klein stukje. Ik ga punt M ga ik maken. En punt M, daar kan ik komen door vanuit punt A. Sorry, punt M kan ik komen door vanuit punt A. De helft, 1 gedeeld door 2. Ik gebruik de slashknop om 1 tweede in te tikken. Een pijltje naar rechts om achter de half te zitten. Dus ik punt A en dan doe ik de helft van de vector AC, tel ik daarbij op. En dan kom ik in punt M uit. Nou, dan maak ik ook een vector AM. Dat is de vector van A naar M. Zo. En die zet ik ook uit. De vector hoef ik niet in beeld te hebben. En ja, nu ga ik een linksomdraaiende en een rechtsomdraaiende vector ga ik maken. Dus AM linksomdraaien is roteer de vector AM. En roteer die 90 graden linksom. Nou, ik moet het gradensymbooltje nog invoegen. Dus je gaat naar het toetsenbordje, dan ga je naar fx. En als je op fx hebt gedrukt, dan heb je daar het gradensymbooltje. En dan klik ik het toetsenbord weer weg. En dan druk ik op enter. Nou, is de vector AM linksom. Ik zet de vector weer uit. Dan maak ik ook de vector AM rechtsom. Roteer vector AM. En nu rechtsom, dus min 90 graden. Hier het gradensymbooltje invoegen. Hoppatee. En ik druk op enter. En ook die vector zet ik weer uit. Nou, hoe kom ik nu in punt B uit? Ja, ik begin in punt M. Zo, B krijg ik door punt M. En door daar de vector AM bij op te tellen, ja, de vector AM rechtsom gedraaid. Zo, klik ik een foutje in, nou, dat gebeurt wel vaker. Dan haal je het gewoon weer weg. En ik haal deze haal ik weer weg, verwijder. Dat is gewoon een tikfout gedaan. Ja, het opnameprogramma zit hier met een plaatje doorheen, dus ik kan het even lastig zien daar in die onderste regel. Dus nog een keer, punt B krijg ik. Als ik punt M neem en ik tel daar de vector AM rechtsomdraaien bij om. Kijk, daar is die. En ik krijg de vector, punt D. Krijg ik als ik punt M neem en ik tel daar de vector AM linksom bij om. Zo, nu heb ik de punten A, B, C en D. En dan kies ik helemaal bovenaan, kies ik bij die symbolen, kies ik voor het lijnstuk. En ik ga lijnstuk A met B verbinden en B met C en C met D en D weer met A. Nou, kies weer het pijltje, want anders gaat het fout. En sla je werk eventjes op. En het liefste sla je het op in je account. En dit is het voorbeeld, bladzijde 61. Sla al je werk op, want je moet het op een gegeven moment moet je het allemaal bij mij inleveren.